zijn Totally Spies. Stapel pionieren. Angst is iets dat niet bij ons past. Sam, Clover, Alice, woo! Onze overwinning staat vast. S-T-I-A-S. Wij zijn Totally Spies. Wat een fantastisch feestje. Oh, dit is mijn favoriete vanille notengeur. Goeie muziek, lekker eten. Cool, kaartjes voor de Malibu Marathon. Een feestje is geen feestje zonder cadeautjes. Oeh, ik heb lipstick van Plethora. Zo'n coole zaak. Eeuw, maar niet die kleur. Hé, hey, zullen we morgen gaan shoppen? Dan kun jij hem voor een meer kloverige kleur ruilen. Goed bedacht, Sammy. Geniet er maar van, meiden. Zolang het nog kan. Want aan al het goede komt ooit een eind. Een pijnlijk eind. Mandy-poppengekte. Zullen we gaan lunchen nu Clover haar lipstick heeft geruild? Ik en mama zeggen ja, Sammy. Oh. Van shoppen krijg ik altijd honger. Nee, dat kan niet waar zijn. Zijn dat... Ze lijken echt griezelig veel op haar. Ik was super trots toen die speelgoedontwerper belde om een eigen Mandy poppen te ontwerpen. Straks wil ieder meisje er een hebben en zal mijn naam rondzingen en op ieders lippen branden. Als jij het zegt, Mandy. Hier is Malibu Man. Ze is gek op het strand. Cowgirl Mandy is dol op de natuur. En Carrière Mandy is net zo slim als ze smaak heeft. Slim? Dat leek me een tikkie overdreven. Weet je wat niet overdreven is? Ik, onderuit gezakt, kijkend naar hoe de verkoop en mijn populariteit stijgen. Ik zou er maar één kopen voor ze uitverkocht zijn. Later, losers. Alsof de echte Mandy nog niet erg genoeg is. Kom op, we gaan naar huis. Ja, mijn eetlust is helemaal verdwenen. Uitmuntend. Die ga ik meteen uittesten. Huh? Oh, nee. Ik moet de meisjes halen. Dat bedenk je toch niet? Mandy-poppen. Oh, dat brengt echt mijn hele wereld aan het wankelen. Oeh, dat is niet de hele wereld, maar de brievenbus. We worden weer gevoeld. Daar ben ik mee bezig. Tot 5 uur. Nee, mam, ik heb mijn groenten laten liggen. Hey, Jer. Yo, Jer, aarde voor Jerry. Oh, hallo, Spies. Woop heeft een code rood-alarm ontvangen. Topgeheim KI is verdwenen uit een basis in de Mexicaanse woestijn. KI van kunstmatige intelligentie? Precies, ja. Dat moeten jullie dus onderzoeken. Succes, Spies. Jer, ben je niet iets vergeten? Ja, want je vertelt ons altijd het fijne van de gadgets, toch? Oh, ja, natuurlijk. Voor deze missie krijgen jullie het bellenblazend onzichtbaarheidsschild, de hoofdbandverlichting, laserlipstick en de kant-en-klare geconcentreerde mega mistspray. Tot de volgende keer! En daarbij ook nog eens vergeetachtig. Misschien liep je met iets te veel dingen te jongleren. Daar bedoel ik niet ons mee. Oh, hou je vast! Hey, rustig, Sammy. Ja, ik wil wel graag heel hard aankomen. Dat ligt niet aan mij, maar aan de GPS. Wachthoren? Check. 7 meter hoog hek met schrikdraad? Check. Gewapende bewaking bij de uitgangen? Check. De soldaten willen duidelijk niet dat er iemand van buiten naar binnen gaat. Of misschien willen ze niet dat er iets van binnen naar buiten gaat. Ik weet hoe we daarachter kunnen komen.
We gaan te voet naar binnen. Sammy, denk je niet dat de bewakers ons dan zien? Jer heeft ons dit meegegeven. Bellen blazend onzichtbaarheidsschild, activeer. Cool! Bij elkaar blijven, meiden. Zo, wat een goede spies. Gelukkig ben ik beter. Volgens mijn compounder komen we zo bij het lab. Het ligt rechts. Daar is het. Oké, wie wil als eerste naar binnen? Maar ik zet eerst het bellenblazend onzichtbaarheidsschild uit. Je zien. In dit houdertje past precies een kleine KI-chip. Oh, foute boel. Ja, kauwgom is niet zo goed voor je tanden, maar zo erg is het toch ook weer niet? Nee, het papiertje. Er staat een Woep-logo op. Sinds wanneer bestaat er Woep-kauwgom en waarom hebben wij dat niet? Geen idee. Maar het lijkt erop dat de dief van de KI-chip banden heeft met Woep. Dus toch foute boel. Ja, dat zei ik toch. Zullen we dit, voor we allerlei conclusies gaan trekken, eerst door Jer laten analyseren? Oké? Misschien heb ik het mis, maar het is toch nooit een goed teken als het licht uitvalt tijdens een missie? Auw! Ik word tegen mijn scheen geschoten. Auw! Ik ben op mijn voet getrapt. Hé, er is over mijn gepedicureerde tenen gereden. We hebben licht nodig. Ik ben toch hopelijk niet de enige die dat gezien heeft, hè? Wie zijn jullie? En wat doen jullie in mijn lab? Correctie, mijn verwoeste lab. Wij zijn de schoonmaakploeg. We wilden net pauze nemen. Blijf staan. Hé, waar zijn ze gebleven? Oké, wie of wat heeft ons net aangevallen? Ik heb geen idee, maar wat het ook was, het had duidelijk geen verstand van mode. Het is niet alleen over mijn voet gereden, maar er staan ook bandsporen op mijn pakje. Ja, en ik heb twee piepkleine zere plekjes op mijn voet. Auw, ze doen behoorlijk pijn, zeg. Misschien was het wel een soort van anti-inbraaksysteem. Laten we in elk geval deze Woep-kauwgomwikkel maar gauw naar Jerry toesturen. Misschien kan hij enig licht brengen in dit duistere gedoe. Weet je wat pas echt duister is? Dat ik bijna zin heb om naar school te gaan. Allemaal kalm blijven, alsjeblieft. Mandy zal al jullie poppen signeren, hoe laat het ook wordt. Hier. Niet te geloven. De Mandy-poppen zijn nu echt populair. Je bent gewoon jaloers omdat ik mijn eigen poppenlijn heb en jij niet. Friend, verwijder die losers. Ze moeten plaats maken voor echte fans. Huh? Als jij dat zegt, Mandy. Hey, hou je handen eens thuis. Goeie timing, Jer. Het lab heeft de kauwgomwikkel geanalyseerd. Het is gewoon een Woep-kauwgom en het heeft een heerlijke pepermuntsmaak. Dus iemand van Woep is verantwoordelijk voor de verdwijning van de microchip? Ja en nee. Wat is het nou, Jer? Ja of nee? Ja, het is iemand die afkomstig is uit het Woep-gebouw. Maar het is geen werknemer. Alle gevangenen uit het cellencomplex kauwen op Woep-kauwgom. Gevangenen? Zijn er onlangs nog ontsnapt? Niet dat ik weet, maar er zijn bijna dagelijks gevangenen die hun straf hebben uitgezeten. En die kunnen best Woep-kauwgom kauwen. Kun je ons een lijst sturen van recent vrijgelaten proeven? Misschien herkennen we wel een naam. Ja, met twee. Chair, bedoel je niet meteen? Nee, met twee is veel sneller. Over bizar gesproken. Zeker. Ik begrijp er ook niet van waarom we nooit Woep-kauwgom hebben gekregen. Hallo? Wij werken daar al jaren. Volgens mij had Sam het over Jair's ongelooflijk doorgedraaide gedrag. Oh, ja, wist ik wel.
Ik heb jullie daar straks dan wel niet kunnen pakken. Maar gelukkig heb ik altijd een plan B achter de hand. Oh, na deze totaal geflipte dag wil ik alleen nog maar onderuit zakken, relaxen en naar een of andere stomme serie kijken. Dat we zelfs in ons eigen huis nog niet eens aan Mandy kunnen ontsnappen. Oh, doet dit jullie toevallig ook aan iets denken? Zo, dit lijkt sprekend op het lab. Auw! Er heeft weer iets in mijn voet geprikt. Het wordt tijd om licht op de zaak te werpen. Ah! Jullie zien nu hopelijk ook wat ik zie, hè, meiden? Ja, en opeens wordt het me allemaal duidelijk. De poppen zijn kwaadaardig. Net zoals de echte Mandy. Later, losers! Ik ben blij dat ik jullie niet ben. Vergeet de rest, want ik ben de beste. Ja hoor. Alsof jullie poppen echt iets kunnen doen. Jullie zijn gewoon maar speelgoed. Oh ja! Oh! Au, dat is geen plastic speelgoedpop, maar een elektrisch geladen touw. Leuk zijn als we nou eens een keertje niet 's nachts naar een eng gebouw werden gebracht. Ja, ik heb er ook genoeg van. Oh ja, en ik heb genoeg van nieuwsgierige meisjes. De Toyman! Hey, hadden we jou niet in de gevangenis gestopt wegens het hacken van de geheime computers van Woe? Het was meer dan alleen hacken. Ik had een mini-vliegbot gemaakt die met een virus de Woe-computers was binnengedrongen. Ja, ja, als wij jou niet in de kraag hadden gegrepen. Zonder jullie was de Woe-computer gecrashed en was ik de allerbeste hacker geworden. Maar dat was toen. Ik heb mijn straf uitgezeten en ben net vrijgekomen. Dus dan ben jij degene die de Mandy-poppen heeft gemaakt. Met een beetje hulp van de militaire KI-microchip. Een vraagje. Waarom nu uitgerekend Mandy-poppen? Mandy is algemeen. Dus het meeste werk was al gedaan. Hoe heb je ons eigenlijk weten te vinden? We staan niet in het telefoonboek. Jerry zou wat beter moeten opletten. Want een mini-vliegbot wist de hand, ik bedoel vleugel, op jullie faal te leggen. Oh! Nu ik jullie te pakken heb, laat ik mijn poppen jullie afmaken als dank voor al die gevangenisjaren. Terwijl ik me ga bezighouden met de vernietiging van Woe. Zo. En ik begin met die vervelende Jerry. Jerry kan inderdaad vervelend zijn, maar er zit toch een enorm grote fout in je plan om Woe te vernietigen. Oh ja? En wat is dat dan? Je denkt toch niet dat een paar plastic poppen 3 superspies aankunnen? Wie heeft gezegd dat het er een paar waren? Oh nee! We zitten in de Mandy poppenfabriek! Ik ga nu alle Mandy poppen kwaadaardig maken. Als jullie me willen excuseren, dan ga ik nu een internationale spionnendienst platleggen. Het gaat om populariteit, dus om mij. Ja, ja, dat weten we nu wel. Sammy, kun je bij mijn precisie lipstick laser in een achterzak? Ik denk van wel.
Bijna. Hemmes! Zoals Mandy zou zeggen... Later, losers! Ja! Wie sms'er nou op zo'n moment? Het is Jer met de lijst van net vrijgelaten gevangenen. En Seth Toyman staat bovenaan die lijst. Oh, je wordt bedankt hoor, Jer. Die nietjes staan ook al onder stroom. Daarom doet mijn voet natuurlijk steeds zo pijn. Ik ben blij dat ik jullie niet ben. Ik waarschuw je. Het is al erg genoeg dat ik word gedist door de echte Mandy, maar dat pik ik niet van een paar plastic poppen. Ja! Ja! We gaan afscheid nemen van deze speelgoedfabriek. Hou je vast, pa! Ik zie je heel snel weer terug, Jer. Als jij het zegt, Mandy. Telkens als ik er 10 uitschakel, komen er 20 nieuwe bij. Kijk, ze komen uit die speelgoedzaak. Had iemand om hulp gevraagd? Eindelijk heb ik de macht over Jerry. Straks zal Woep van mij zijn. Kijk uit! Sammy! Help! Momentje, meiden. Wat is de vijand van alle elektronische spullen? Dat is vocht. Ja! Val die nieuwsgierige spies aan! Dat had Seth vast anders gepland. Oh, Jer, ik heb zo'n spijt van al die nare dingen die ik de afgelopen jaren over je heb gezegd. Kun je me dat ooit vergeven? Wat voor nare dingen? Oké, wat is hier aan de hand? Ik ben de echte Jerry. Die andere is een robot die ik gemaakt heb om me op kantoor te helpen, zodat ik wat meer vrije tijd heb.
Hoewel zeker efficiënt, gaat er toch niets boven de echte Jer. Helemaal mee eens, hoor. Hé, hey, en ik dan? Krijg ik geen knuf? Knuf? Nee! Mijn poppen hadden je toch verslagen! Wat gaat er nu met Seth gebeuren? We deactiveren de KI-chips en houden Seth dag en nacht in de gaten. Hij is duidelijk te technisch begaafd om ook maar even alleen te laten. En het fijnste is, de Mandy-poppen zijn verleden tijd. Het zegt Mandy. Maar gelukkig kan ik zonder die Mandy poppen. Nu ik een lijn Mandy slipjes heb waar ik op kan terugvallen. Wacht je nog op, loser? Til me op! Mandy slipjes? Het is te hopen dat dat een Mandy trend is die niet aanslaat. Wat doe je? Ik ben niet met je aan het dansen.